vuur als schoonzegels verveeld. Als de koek al lang verdeeld, hebben we samen weer gelachen, gezongen. De tijd uitgevrongen, als lessen het leer uitgedaan. Hallo mensen thuis op de bank, oproep Helemaas, hoi. Zeg kom maar binnen, zie je klaar, vuur 3 dagen voor. Dan zie je goed, want het is heet. Het je het gezellig, druk of af, je vol. Het maakt niet uit, kotje maar bij. Stoot je kop niet aan die heks, vuur dikke toet. En schafelt je nog niet de schmink, deel van een snoet. Op een hoek van het buffet kun je staan, het giet nog net zo op het ring van het couplet. Gunt je door de woonkamer, dit is zo schoon. Beter gaan we het niet krijgen. Hey, dan je benen goede baas, doe je een schoen, je sminkt je naast. In zaken die het leven lekker maken. Dit is zo schoon. Niks zo gekkigheid heet tiger. En vuur als schoonzegels verveeld. Als de koek al lang verdeeld, hebben we samen weer gelachen, gezongen. De tijd uitgevrongen, als lessen het leer uitgedaan. Vanaf de deur tot aan de top, het is een keer wijn. Dan koos je minstens een keer thee. Wat smaakt eruit, want heel de kroeg hosch merk mij. Dat is lekker wachten op er beer. Dit zijn de fietsjes, ja zo heftig, vezigheer. Je raakt je weg, ik weet in god, hoe loop ik her. Maar opeens langs het buffet, je bestelt je het nog net zo op de ring van het couplet. Treien, dit is zo schoon. Beter gaan we het niet krijgen. Hey, dan je beren goede baas, doe je een schoen, je sminkt je naast. In zaken die het leven lekker maken. Dit is zo schoon. Niks zo gekkigheid in tiger. En vuur als schoonzegels verveeld. Als de koek al lang verdeeld, hebben we samen weer gelachen, gezongen. De tijd uitgevrongen, op toffels gestangen, de kloon uitgehangen, als lessen het leer uitgedaan. Dit is zo schoon. Beter gaan we het niet krijgen. En vuur als schoonzegels verveeld. Als de koek al lang verdeeld, hebben we samen weer gelachen, gezongen. De tijd uitgevrongen, op toffels gestangen, de kloon uitgehangen, gezoekend, genoten, het goed heel versloten, als lessen het leer uitgedaan. Gelijk! Oh. Ja, dank. Stefan Wolters. Yes. Met een liedje 2019, hè, met de Limburg Liedjesfestival, tweede plaats. Tweede plaats, klopt ja. En halve finale, het LVK in hetzelfde jaar. Ook nog. Geweldig, Oudwiert. Ja, heb ik nog het CMC, heb ik dat ook nog mogen winnen door mij. Kijk. Dat was helemaal chic. CMC, dat was toen ook, joh, 19. Ja, en nu heb ik toen het CMC mogen winnen, klopt joh, ja. Heb je hem toen... En dat jaar dan ook, wat heb je toen gedaan? Want je hebt de CMC gewonnen. Ja, Jordan O zijn we gewoon weer gegaan. Hebben we nou liedjes gemaakt, 2 jaar echt dat in 2020. Juxmoment en Zo'n Gros gaat het niet door. Beide in de halve finale LVK. Tweetje op het CMC. En met een lef heb ik toen ook meegedaan. En mocht ik hem liggen wat ik toen maakte eigenlijk helemaal niks uit. Maar ja, goed, die hele carrière als artiest ging toen in één keer nog, maar dankzij dit als seizoen ging dat in één keer ging dat omhoog. Dus heel veel genoten van live optredens. En dit jaar, Stefan, alles anders, hè? Alles anders. Nee, ja, god, dat hoef ik niet meer uit te leggen. Ik denk dat de afgelopen dagen zal en bord is geweest. En, ik zag het net met de jongens over achter de schermen van wees chic dat het is, wat voor initiatieven er allemaal zijn. Dat we toch een beetje hebben kunnen proeven aan een vastlovend. En ja, god, ik ben heel eerlijk. Ik heb dit jaar toes ook op een bank vastlovend weer kunnen veren. Ik heb zoterige merken, 11:11 trok ik mijn eerste pilsje open. Met L1 op de televisie van de gewone boetezitting. Ja, dat heb ik al heel lang niet meer gedaan, dus dat was ook wel leuk. En de pin is een beetje voorbij, hè? Nog een halve dagen, dan is de pin voorbij, zal ik maar zeggen. Hè? Ja, dan gaan we weer terug naar de realiteit, zeggen we dan maar. Dan gaan we ons weer vuur bereiden op het volgende seizoen. Moet dat echt natuurlijk hoop, net voor iedereen. Dat het weer gaat weer zoals huurt, weer als was, ja. Ik denk dat we gewoon een lekker nummer gaan doen, of niet, Stefan? Dat kunnen we doen. Welke gaan we doen?
We gaan een nummertje van vorig jaar doen. Zonder Ros gaat het niet door, want ja, ook hier, je weet je wie het werkt. Met allemaal bijeen, de vastlovendjes één goed, vier samen. En zonder al die mensen, ja, dan gaat het vier niet door. En dat hij het dit jaar wel bewezen, want ja, het vier was er gewoon. Dus zonder Ros gaat het niet door. Jawel. Oké. Dankjewel. Als vastelovend gekke stond hij boete gooit te bekken. Merten op tot hij zal trekken, neem eens de verzaad. Wat kan je in de zeffen winnen, maar veel laten ons niet kennen. Als je pas straks verbinden, vroeg je dat het kraakt. Dan springen we als ermen in, hier weer dat brengt je zaak op kleur. Zorgt iedereen giet van alleen voor de juiste temperatuur. Ja. Zongen Ros, hier het niet doen, kan die carousel niet rijden. Nee, dan geeft je hetgeen op, dat rupt je prins, ik heb geen zin. Mocht de kastelein wel sluiten, want dan kunt je recht geen in. Ik maak ik niks te dansen, maar wij maken het gebleef. Dus we laten Limburg lakken, ik ben zin van de partij. Hij is altijd voor een pilsje, volgens mij wel. Schoomt je neer, trekt je moed mee. Zo'n speksgeval verschoten, kiet je vorst wie een loeten. Hoort je het os niet uit, vergroeten, dat hoe het hem draait. Dat is toch te veel proberen, os reaal te amuseren. Neem eens hoeveel dos te leren, weten weet je kwijt. Pezzelen, gewoon verstond, keer op het toffel in café. Als er een me ziet, dat het niet hier zien verder toch weer mee. Zongen Ros, hier het niet doen, kan die carousel niet rijden. Nee, dan geeft je hetgeen op, toch trupt je prins, ik heb geen zin. Mocht de kastelein wel sluiten, want dan kunt je recht geen in. Ik maar rieken niks te dansen, maar wij maken het gebleef. Dus wij laten Limburg lachen, ik ben zin van de partij. Je weet je het vastelovend, zonder Ros het net niet hield. Wij maken het vies compleet. Doe ze allemaal mij doen. Zonder Ros, giet het niet goed. Kan die carousel niet rijden. Nee, dan geeft je hetgeen op, dan drukt je prins, ik heb geen zin. Mocht de kastelein wel sluiten, want dan kunt je recht geen in. Zonder Ros, giet het niet goed. Kan die carousel niet rijden. Nee, dan geeft je hetgeen op, dan drukt je prins, ik heb geen zin. De kastelein was loenten, want dan kunt je recht geen in. Maar ik kan niks te dansen, maar wij maken het gebleef. Dus we laten Limburg lachen, ik ben zin van de partij. Je weet je het vastelovend, zonder Ros het net niet hier. Zonder Ros, hier het niet door. Ja! Oh. Dankjewel. Dank. Ja, dat was toch wel echt een knaller van vorig jaar, hè? Dat was wel ziek, ja. Ja. Dat, je maakt zo op mij en het wordt gedragen of het wordt niet gedragen. En ik heb tot nu toe 2 jaar geluk gehad, dus dat was gaaf. Ja. Ja, want je gaat natuurlijk dan in die halve finales gestopt. Maar hoe viel het dan als je dan net niet die finales haalt? Ja, god. De insteek is eigenlijk altijd geweest van verzin wat er gebeurt. En ik moest zo liggen als ik zou zeggen dat ik de halve finales niet wil halen. Maar die halve finales is eigenlijk al een feestje op zichzelf. Want dan krijg je... Ja, dan kun je al ietsje overal. Zo simpel is het gewoon. En namensbekendheid. Nou ja, tuurlijk. Ja. En ik ben ook begonnen voor de gekke Jan op het toeg bij ons in de stad. Voor te zingen, hè, voor een flesje bier. En ja, dat is een beetje uit de klauwen gelopen. Maar nu dat ik het 3 keer heb meegemaakt, heb ik nu zoals zoiets. Nou, als ik dan toch een keer in de finale kom, hoe ga ik dat nog niet? Aan de andere kant, als ik hier in de regio gewoon moet blijven zingen, dan teken ik bij deze voor. Maar dan blijf je wel lesgeven, hè? Ja, die jong voor de gek hoor, dat is gewoon wat er is. Oké. Oké, we gaan naar het derde en laatste nummer. Ja, derde en laatste nummer. Ja, dat is het liedje van dit jaar. Heel simpel. Dat beschrijft de hoop. Dat het volgend jaar weer is, zoiets, zo je moeten zien. Maar er zit ook de pin van dit jaar in. Want dat vullen we allemaal, je net zelf ook gezegd. Dus volgend jaar dan zien we verder weer. Nou, succes. Dank je. Dankjewel. Op het deur van het café hangt een bordje besloten.
Door de gordijn, half touw, kijk je donker me gaan. Maar wat doe ik dan, hey? Shit, wat vul ik met kloten? Maar ik besef, op Renault, alles is van de baan. En ik wil wel, maar het kan niet, dat begrijp ik al licht. Dat is maar één ding hoe ik me oprecht. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we Limburg weer lachen. Dan dansen we, zingen we gewoon wie van ons. Dan komen we samen en maken op. Volgend jaar zien we er weer. En volgend jaar laten we Limburg weer leven. Hier is het jaar nog versleten, doe de zure appelbieten. Maar dan staan we weer klaar. Tot volgend jaar. In de hoek van een loods stiert de wagen te lonken. Tussen draad en papier, het is een kleurloos gezicht. Ach, wat oud je dan doet, is bestemd om te pronken. Alles riemt met de sfeer van een dreuvig gedicht. En ik denk nou, niet denken dat hier geen zin. En ik troost mich met een nieuw begin. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we Limburg weer lachen. Dan dansen we, zingen we gewoon wie van ons. Dan komen we samen en maken loop. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we Limburg weer leven. Is het jaar nog versleten, doe de zure appelbieten. Maar dan staan we weer klaar. Tot volgend jaar. Geen wet vastelovend zit diep in ons hart. En als kriebelt, dan kunt je het nog boeten. Dus niks wat er diegelt, het blijft onze echt. Vastelovend, ja, kun je niet sloeten. Lieve mensen van Peel en Maas en overal. Volgend jaar roepen wij dat de vastelovend weer is, zo wie het zo moeten zien. Hier is het jaar nog versleten, door de zure appelbieten. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we Limburg weer lachen. Dan dansen we, zingen we gewoon wie van ons. Dan komen we samen en maken loop. Volgend jaar zien we er weer. Volgend jaar laten we Limburg weer leven. Hier is het jaar nog versleten, door de zure appelbieten. Maar dan staan we weer klaar. Hier is het jaar nog versleten, door de zure appelbieten. Maar dan staan we weer klaar. Tot volgend jaar. Tot volgend jaar. Stefan Molter, tot volgend jaar. Dankjewel voor de komst. Volgend jaar.